Hallo alle in deze groep. Wil je een beetje onderscheid vertalen van oren nu mensen? De oor laat zeer smaak van binnen. Ook van binnen, zeer smaak oor. En de luten zeer smaak, stromen oren. We zijn nog een soort dat met mensen. Maar met een dizzy king. Gewoon vol knubbels. Van ons ziet, dat leidt zomaar fijn. Fijne oor. Wanneer we met de nu zijn met thuis zijn. Dat laat zeer slagen. Weet niet meer wat dat is. Weet dus dat met slechte mensen en met goede mensen. Gewoon zwart van ben. Gewoon verveeld. Dat is met de christen. Dat wordt een beetje zijn als de smaak oren. Laat einmal zeer smaak. Van ben ook zeer smaak. Aber wanneer we dan de ene zaart, de luten zeer slag. Gewoon zwart van ben. Wanneer we het zo klein hebben, niet gelijk zijn we laat ze maar zo een smaak oor zijn. Aber wanneer der wird schmoram der nu zijn dan zo ganz verveeld. So ja, maar niet moet met mensen. Maar leider dat zijn fijne christen dat woorden. Dan wordt en wanneer met de nu wat van de schrift de wel niet weten. Dan zijn de dal van en of niet de schrift vertaald. Dat wordt het gelijk met de oor. Wanneer het leidt wie een fijne oor. Dan moet het nu zijn en vrij en smaak oren zijn en de nu zijn dan is dit. Kan niet meer zijn wordt als met mensen. En ik kan immer kijken nu vrucht en nu mensen. Så tjävligt alla vårt liv.